Bij de viering van de Dag van de Vlag gisteren, premier Pisas de voetbalselectie heeft bedankt. Gisteren vierde Curaçao de Dag van het Volkslied en de vlag, Dia di Himno y Bandera. Daarop richtte premier Pisas zich onder meer tot de sporters van de nationale voetbalselectie. Ik geloof dat wij allemaal dit jaar zo'n moment hebben meegemaakt. Ik weet niet waar u was, in het stadion, thuis, op het werk of ver weg in het buitenland. Maar één ding is zeker, we hebben allemaal hetzelfde beeld gezien. Onze vlag werd voor het eerst in de geschiedenis groots gehezen op de grootste podium van de voetbalwereld. En dat was natuurlijk op de Dia di Bandera, Dag van de Vlag, iets om bij stil te staan. En Pisas heeft de spelers die daarbij aanwezig waren laten weten dat zij iets heel bijzonders voor de natie hebben gedaan. Jullie hebben meer gedaan dan alleen voetbal spelen. Jullie hebben ervoor gezorgd dat het hart van een heel volk in één ritme klopte. Jullie hebben ons laten huilen, vieren, hopen en nog belangrijker geloven. Geloof in ons volkslied en onze vlag. Geloof in ons volk, geloof in Curaçao. Hartelijk dank aan ons nationaal elftal.